Wat was toen, Hilda? Een appel? Oh, maar steeds betalen, die tante. Hoi, hondje. Oeh. Oh, ze crimineren dat net. Oh, wow. Roken. Goedemorgen. Nee, dat niet. Oh nee, goedemiddag. En hij en hij vlog. Goedemiddag. En naar je vlog. Wie ben je bij een olijvenboer? En ze kan je fruit. En er zijn heel veel. Oh ja, en dan word je zaakje maken. Er zit heel veel quads. En er zit nog dan Een soort buggy denkje quad. Buggy denkje quad. je crackerpot. Zullen we eens zien wat hier al hier is? Let eens even zien, wat hebben we hier al in zaken? Mooie bloempjes. Zie, dit is echt een groentetuintje, is dat wel? Ja. Tomaatjes, Kom je daar achter me? sla. Je hebt hem die heel mini beetje uitkomt. Hier, Daarachter. Die van achterste rij die nog een beetje leeg is. hier. Die van dat wil ik van mij hierbij. Oeh, zaak, ik denk dat dat hier bij me. Ik ben heel benieuwd. Oh, lekker. Tomaatjes, citrus. Oh, lekker. Paprika's. Watteltjes. Knaflook in dit zaken. Piepertjes. Die heb je juist direct proberen, wist dat nog? Hij eet alleen zijn grut nog. Nou, graag naast. Druiven en courgette. Of nou heet het? Ja, courgette. Mag je weg echt wat keepje hier? Ja, tuurlijk. Wat lijkt het hier lekker? Maar is de shit. Oh, je wil er net opkomen. Dat is een joekel. Siepel is dat heel daar. Ik wil hier buiten. Hierbijters. Ben je dat? Die zit nou achter mij. Oeh, ja. Nou, dat vind ik een goed idee. Maar die pakken. Pak maar een dwarsje. Een watermeloen. Grutte meloen. Serieus nice mee. Wow. Een karre vol. Zit dit in druk. Hij mag niet in het Wow. Al veel zo blij het. Lijkt het heet in Hollewol. Ik dacht parkenzaken. Proen, appeltjes. Wat was toen, Hilda? Een appel? Ho, maar steeds betalen, die tante. Ja, maar een tante. Ja, maar dan tante. Zullen we nog hier van onderwijs van morgen? Dat zijn mooie liedjes, ja? Heel erg, kom. Ho, hier is genoeg. Hier is genoeg. Alleen naar deze. En nog iets van nectarine of zo. Nou, welke zit er lekker? Het is een beetje 12 liedjes, maar medium. Ja, doe maar. Nou, breng maar naar die tante. Welke was het? Citron? Lekker zoer. Kan lekker door het wetter Dit is heen. in de spier hier. Oh ja. Dit is wel mij ook al bij 50 kilo. Nee, gram. Gram. Kilogram. Wat is kilo dan? Een kg, Hier kilogram. een kilo. Dat is 1 kilo wat er daar staat. Nee? Hier. 1 kilo, 2 kilo en dan is het weer 3 kilo. Oh ja. Dan wordt er helemaal de rondje om. Eerder lezen, Letta. Gauw, luister nog erin. Dat is knoflook. Ja. Kijk, er was steeds een knoflook. Ja. Ja. En waar is de siepel? Is nog wat de grote siepel is? Die. Let maar lezen. Thank you. Ja, oh, tot ziens. Zeg ik doe je dan? Zeg maar doei. Zwaaien. Thank you. Ik kon nog aardig Nederlands. Ja, dat is handig. Je moet eigenlijk leren met een ontzien. Hey. Oh ja. Hier is ook nog Fries kind. Maar je komt met een keurig, hè? Ja, zullen we nog even zien wat hier al hier is? Lijkt het mij wel heel mooi. Hildo, was je appeltje, hè? Ik wil wel niet bijken. Jutta, waar zit je? Oh, wat heerlijk, jong. Vers fruit, jongens. Verser als dit kan het, hé. Grienik is net ophappen. Nou, wat dat kan. Wil je zien wat er al hier is? Wie ik een hoedje zeg met hem, hé. Ja. Rustig. Van me weer ik een hoentje. Net te tegen, ik weet net of er leven is of niet. Zie je dan, hier is het hoentje. Die er is correct.
Dat is het hondje. Oh, dit valt wel wat dat, dacht ik. Hi. Moest je lezen? Is hij een hoen dat je knieën kunt lezen? Nee, je bent denk ik ook Je bent een knietjes, denk ik dan. Oh, wat een poppie. nee. Hondje. Nee. Wanneer is hij lezen? Oh, hey vriend. Een schatje, dat. Schrok van hem. Ja, die is een beetje enthousiast. zeker. Oh, de hele holle trui. Nee, jongen. Hi. Hondje. Hi, hondje. Hondje. Oeh, wat zei er? Wat zei er? Hij die dat een grote kwart? Ja. Hij is koud. Kom je dan? Nee. Wat hast je, jongenzaak? Laat me eens even zien. Kom je dan? Kom maar. Wat? Wow! Dat is een joekel. Kan die man nog zelfs binnen Oh ja. opzitten? Die kun je hier dan nog makkelijk zitten. Ja, ik denk achterop, denk ik. Ik denk dat dit van de... Ja, ik weet het al niet. Ja, het is gewoon de rijleuning. Ik ken 12. Ja. Cool. Karken erachter. Hilde, kom maar, pap. Ja, kom. Oh, jongens. Dit is mooi. Hilde, kom. Een pleertje in Kroatië. Parabiem. Dit is nu al heel groot, Jere. Nu, die hier is een beetje... Ja. En dan moeten ze weer krekt op tier voordat de beestjes ze pakken, moeten ze er weer aanrooien. En dan gaan ze weer verkeerpje heen. Ik denk dat die meesten alles wat ze hier haar zelf kweken zoet, hè? Ja. Zie je lezen een prutje op groenzaken. De ben... Appels. Nee, parkers. Parkers. Nou, daar is de treft hier echt oeral. Al die van die plakken werd al hier oud caravans. Ik denk van jaren en jaren opsparen, meestal niet nooit weer kwamen binnen. Just echt, ja, dat is super wel schande elke, hè? Ja, maar het is echt wel simmer een winteropslag, hè? maar- Mensen die bellen je daar van, nou, wie komen na je weekend, dan zetten ze de caravan op, plak je daar. Ja, maar daar ben ik wel op plakken, dat zijn hele oude dingen. Ja, Ik leeuw net tot 10 nog ophellen Ik worden, zie hoor. ik ook gewoon bij die kennen al hier wel op het beeld. Ja. Ik is ook Ja, dat is dus nog maar net zien. Maar wie heb ik wel plakken, zo dat ben caravans van, nou, ik wil wel 50 hier oud. Ja, kom, deze kant uit. Even hintjes, hè? Oh, leuk. Waar? Achterin, pietjes. Mag ik hierop? Ja, maar je wil even. Had het je wil, ik weet net. Oh, zo wat hierop zit. Ah, Zeg hem straks hier wel vertellen. ja, best. Een zonnepaneel van het watertank. Zinnepaneel, ben net buiten. Nee, maar echt net om het pomp. Oh, dat kan wel. Dat dacht ik. Zo is je heel weinig, hè, zinnepaneel. Ja. Dit is ons genas, hè, hier. Hildo, kom joh. Wat een grappig ding dit. Ja. Hey, chickie. Mami, mij? Dit zijn perziken. Wat blokjes? Blomkes, nou, het zijn bladjes, hè. Wat beestjes? Bladjes. Wat beestjes? Ja, bladjes. Oh ja, dat was net door de modderskot. Kom maar. Dit zijn hier bijkers. Oh jeetje, wat joekels. Tja, pietjes. Hallo. Kijk ik nog eikersverkeerpje, hé. Joekels. Dat wel hele grote pieken, hè? Die one is vooral geurd. Is dat de wanne? Ja, ja, weet ik eigenlijk niet. Die. Kukkelekoe. Die grootste. Die heeft echt een hele haven. Oh, dit zijn tomaten. Ja. Een hele grote tomaat. En daarachter had je de paprikatjes. Ja. Sure. Daarachter is een hele grote. Tomaten. Daarachter is een grote tomaatje. Deze hier. Wow, een joekel, dat is een zin. Hier is een hele grote. Oh, Neem je net erop staan, dan mag een spul groeien. nou, hier net schat. Oorlog werd het plastic light. Dat groeit spul. Net omkomen. Laat me mooi zitten, laat me mooi Die zitten. ben ba. Die moet nog riep worden, hé. Ik ben nog net klaar. Ik ben nog net geleerd. Hoe gaat het? Tomaat. En van u bent ik piepers, hè? Met piepers? Oh ja. Dit mag zijn preeuwen. Ah, doe maar nee. Ja, dit zijn piepertjes, ja. Ja, dat ben ik. Zulke mooie kleuren, hè? Geen geel op tafel. Met mommers. We doen hier om zo oranje en oranje en reet. Dus die een plantje op tafel, hè? Ja, als je wat hier nog zit, wil je een geel net. Wauw, dat is mooi. Een IMT Deluxe. Ja, 439. Al de raast. En zie je met Arco weer dit zaken? Arco, Weet je dat? alle ramen kunnen open? Moet je op zitten? Dat denk ik net. Ja, wel.
Ja, wees wel. Ja? Beziek je het maar. Trouw ik niet. Ja, wel, kan wel even. Hij dan krijg ik geloof steen ervoor. Echt? Ja, dan kunnen we zo'n blokje om, kun je het mooi voorop zetten. Ja, we vonden wel omheen gaan, hè? Nou, hondje. Hondje. Nou, wij zullen even verder zien wat je nog meer in de buurt is. Zullen we nou even springen, ja? Zaken het? Zaken, was ik weer springen? Hoi, chickie. Oh, Ik moet net graag springen, maar dit was niet te hit. Mr. Trampoline act, zie je? Ja, op komt. hier waar. 2. Hoppa! Hoppa! Het is altijd wel steen, zeg maar met. Ja, Net heren, zit maar de hal in de tak. ja, was wat ik probeer eens zo te rijden. Maar de handen slagen het wel, denk ik. Ja! Oh, Kom maar, gooi. oepsie. Nou, bedankt. Ook al sta je er bij kietelen. Wat ik ga het kietelen. Oké. Nee, het zei ze. Nee, wie gaat me net kietelen? Oh, hier is het jet. Pak op, zeg maar dat blijft. Ik moest van zaken. Ah, net in mijn shirt. Oh no. Oh nee. Hebbes. Nou, ik ben wel nieuwsgierig, zaak. Dit is vet. Als ik het zelf maken? Ja. Ja, denk ik wel. Maar moet ik mij, wordt dit ook wel even zien. Oh, echt een watershoekje. Kersentjes en trekkers en een auto. Dat is cool. Oh, dat is leuk. Een gedientje ervoor. Dat is heel leuk. Veranda ervoor. Een touw. En dat zat meestal net in. Alleen even zaken. Ja, zo. Nee, die kinderen. Dat is leuk. Hoppa! Ja. Wat doen we nou? Nou, zullen we zien wat hier nog meer in de buurt is. We gaan nog wat leuks doen. Hunning. Zo, zaken. Je zit al hier... je wilt hunning maken, al hier bijen, denk ik. Dit is niet. Hey, je zit nou gewoon in, denk ik, ja. Zo, hier verkeerpjes. Al je partjes met hunning. Hallo. Maya, Rick. Maya erbij. Nou, men wil wel een partje hunning maken. Men heerlijk. Maar wat? Zo'n volle keus. Welke hunning moet met welke boeten naar even zien, hè? Dat ik hem blazen wil. Dit dat is spreeuwen. Oh. Which one do you prefer? Yeah, it's English is terrible. okay? She also. Yes. Acacia, meadow, oak, Yes. forest, castanha, Yes. And then I go away. sunflower. I would like to try this one. Oh, zaken. Maar je doet erop drukken, Poppy. Heel beetje. Yes. Doei. Okay. Ja. Stukje? Prošle godine, znaš kad ona ženi Lekker. Oh, Is het lekker? ja, die zegt vet lekker. jedna pravo ovak se ovo je perfekt pomoglo. Only here and then it's enough. A gle kako su se njih Okej. lijepo, kako su im po nogama sve. Dus je had spul van zien wij meer. Oh, echt? Oh! Oh, super! Dat zijn de prikjes, hé. Oh, thank you. Maar heel iets beetje en dan Bolje melena, dit spul voor smaak dan op en dan gewoon niet het smaak en dan is het helemaal malo melena. Oh, thank you so much. dan komen ze net. Nee, Dat is vrouw hé. Dat is leer. Natuurproduct. Ja, Ik heb wel mij, hè. ja. Dat is verschil. Nou, ik vind die wel heel lekker. Vind je die lekker? Dat vind ik heerlijk. Ja. Oh, was ik een beetje proberen? Welke was het? Maar is nog maar een oor proberen. Welke lijkt het echt lekker? Acacia, meadow, oak, forest, castanha. Ik denk dat die van die twee wel lekker vindt. Die tweeën? Welke was proberen? Maar is alles wel proberen, zei er. Nou, ze crimineren dat net. Oh, wow. Dat is roken. Oh. Oh, ja. Beetje heel groot, zeg. Oké. Nou, prima maar eens. Maar trouwens, deze welke is lekkerder vond. Oh, die weer goed.
Hunning is lekker, hè? Gewoon niet expert. Yeah, he likes it, yes. Dat hielden we ook een proef, hè? Die is echt heel lekker. He likes them all. Ook. Dus maar zit Ierke in, hey. Wil je dat die echt? En? En die lekker? Ja. Ja, die is op zich lekker. Nou, welke was dat zaken? Want Let's die uit. You? Die zal die er nog sorry? niet. You? Let's... Ja, 2020 deel ik. Hier? Nee, dit is Nee, first first time, Ja. first time. Nou, Yes. lekker goed. Nee, first time. First time. Idemo, znači... Die er? Die sowieso. Is die lekker? Die? Ja? Die is, mami, die en die vond ik net. Nee? Die, Akatie. Het is een hart. Dus die tweede nog even voor jullie. Welke? Die tweede zei ze. Is die ook lekker? mami, dit is Ja. die is vrouwen. Oh, is dat we 12 liters? Dan doen we 10 liters van een ding. Ja, dat is best. En dit is lekker. Ja. Sunflower? Dat is deze. Yes, dat is gewoon slagloor. Ja, dus de medium, dus lidspot, ja. En En welke video? Akacija imamo ovako. Tu. this one. Medium i klein. This one? Yes. To je Lestia. This one. Yes. Yes. Oké. Yes. Yes. En dan En, was een eh, lidspotje van die... Ja. En this one. Chill, daar juist die aan tante? Ja, die maar aan tante. Dan gaan we die een keertje. Dat helpt goed. Ja, pravo. Ovako gift voor je jedan. Oh, dank. Dat is voor heel daar. Ja. Ja, dan maar een dikke krop. Ibrac. Hey. Wat zijn ze zaken? Honing is forest, ali etiket piše Blütenau. Oh, Oké. Welke Imamo sam etiket pa. En welke Ali is het? honing forest. En welke is het? Honing Forest. Ja, forest. You? Thank you. Oh, thank you. You make it all? Is er ook een zaken? Ja. Yes. Ja? Everything. Oh, oké. I dat is En my wat is product. dat? Ja. My bee. Oh. Is there the bees in or? Nein, ali je original. Mobil. Oh. Oh, ja. Draai. Imamo tako. Dat is Oké. Ja. Kamion i onda. Oh. Ovo, country. Pa. Ja. Oh, stik. Hey, wat zit Dit is lavendel, denk ik. Wat zit erin? Lavendel. Yes, dat die is- lavendel, yes. Ja. Die had draaien van stukken bijenhokken. Ja? En die zetten dan ergens del. Met een hele grote bijen binnen en dan komen ze erin. En dan kan hier de honing over uithalen. En dan maken ze er dit aan van, al die verschillende smaken. My home, my stacionar, imam raps, akacija, meto, stacionar. A onda mobil, kastanja, Oh ja. Yes. sunflower, yes. Moram. Hij gaat verder voort van de orensmaakjes, dus dat is wel leuk. Ja. Ja. Bimen, Woman, ali financi direktor. very important. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. Smile, dan zegt ze doei. Bye. Dan een blaasliedje. Hey. Doei doei. Bye bye. Oh. Ja, Poppy. Hartje? Nee, zelf? Mami, we hebben elke winkel wat. Oh, dat is super lekker, jongens. Ik voel die sunflower dat het Wat zit er ook aan jou? Ik like het. Wat is dat? Oh Ja, lavendel, dat ruikt echt heerlijk. Oh ja. Die kan wel lekker in de auto laten hebben. Ruikt de auto lekker. En wat zie je hier? Een heel leuk springding. Oh, dus je zaken shit springen. Ik zeg een cool western city. Een western dwarpje, echt een cowboy dwarpje. Hey. Wacht eens, een hele auto zo, wacht eens. Daar komen een peer hoor. En daar nog een peer. Oh, hij deed er al. Oh, wat zit er hier cool in? Check hij. Check hij. Hier. Oh, wat best knap, Jelke. Nou, was toen in die aanwerken zaken. Hey jullie. Best mooi. Oh, nog meer springdingen. Oh, dit is wel vet. Springen. Ach, wat leuk maken dit. Cactus. Cactus. Papa. Papai. Hallo. Hallo, papai. Hallo, papa. Ach, wat leuk, jongens. Nou, ik denk dat we u hier wel even van nu weer, ja? De band van meidje hun. En wat zei ik altijd? Dat de band hun van meidje wie u zegt. Nee, helemaal niet. Hé, niks, jong.
springen, jongens? Maar ik dat op de vier willen. Nee, maakt het helemaal niks uit om me weer. We droeg het hier samen. Maar toen kent je al maar vier willen. Heel lekker fris, helemaal niks. Nou, wie doen maar even een plakje zitten, hè? Ja. Beetje hier tegen wie? Ja. Dat is wel heel leuk, ja. We gaan even een drankje doen. Uit de mem zit je op tafel, je zaken. Ja, dat wilde met de drinkjes. Drinkjes. Ja. Heb ik al besteld? Ja. Wat dan? Ik dacht visboot. Vis Vis je net. Dit is al je vlees en... Nee, dat is al die dat is vlees. vleeskat. Just die is lekker salmon, hè? Nou had men van je een pizza en spaghetti. Ik heb me van beide wat hebben. En weer een lekker stukje vlees besteld. Let eens even, Jim, wat ben je aan het doen? Is de hele krak in de skommel zetten? Hé! Hey. Bist du ons skommel in de hele dag? Maar dit is volgens mij binnen 12 liters komen. Ja, dat zijn echt bijna skommeltjes. Net echt van mijn leven. Nee, nou, dat past een mooiste woltje. Maar de pizza hier. Pizza! Pizza, Hildo? Oeh, lekker. Spaghetti en pizza. Lekker eten, jongens. Waar ik helemaal nog een pizza van de hele Ja, we hebben pizza gewoon dus vakantie. jouw Maar dat is echt waar vis gewoon. Ja. Dat is wel heel lekker. Met vlees, dus pizza. Lekker eten. Hoi, wie gaan even daar is een springkussen. Daar laat ik hem straks weg even zien. Maar eerst op het vlas springkussen. Dus hij gaat even zien hoe ik dat doe. En hij is net heel goed, zie maar. Hij is net heel goed. Nee, net heel goed. Het is gewoon heel stof. Ja, maar dat jet er ook bij. Ja. 3, 2, 1, go! Ik ben nog maar hier gevallen. Oh, goed zo. Maar wat erg even. Nou, wie ben je voor wie de dik en wat hing het hier aan het pit? Waarom die werden een kop om zit? Een echte baren. Nom nom nom. Zullen die wel lekker bij de zaken? Denk het wel. Denk het echt wel. Nou jongens, we hadden een heel leuk stukje porridge, Sjoerd. En één ding, Western City. één ding weer grappig. Wat vond je grappig? Porek? Porek? Waar? Of hoe heet het je net zo? Nee, we zijn nog gewoon in Oh, stier erbij. Tarenbeeld. Oh, tar. Sorry, tar. Shut Stier er krijgt onder, Ja, toch? dan komen we bij de haven. Oh. Je bent de Tommy hier zelfs nog. Oh, tar. Nee, Sorry. we zitten Tommy hier zelfs nog daar. Tommy Tar. Oh, tar? En dit weer Western City. En ik voel je iets heel grappigs. We hier 10 euro te min. Nou, het ziet zo, hun pinautomaat die het net. Nou hebben we al ons laatste koena's doen. En al onze euro's die we bij elkaar heen. En dan kwamen we nog 10 euro te kwam. Maar ons camping zit hier vlakbij. Dus mensen zeiden, dan breng ik het wel. Ze zeiden, dan kun je hem ook niks aan doen. Het is uw schuld dat het net doet. Dus ik reed hier aan nog een met 10 euro. Maar het lukt het toch? Nou, we hadden de fruitboer, jongen. We hadden de hunning En dit. en de Western City. Had je een leuke dag hoor? Ja. En wat doen we morgen? Morgen gaan we naar Oostenrijk. Morgen gaan we naar Oostenrijk, richting Hoers. Maar we gaan een tussenstap in Oostenrijk, in Sul. In het hotel waar we altijd zitten of op windspot gaan. Maar dan zit dus vakantie hier in Lanterna in Kroatië erop. We hadden wel schitterend mooi hoor jongens. Dus nou ja, we maken nog een reis weer om. Van Joet zit de vlag erop. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de chill op te downloaden voor die tablet of telefoon. En een vlog. Hey,